De Anna Dorothea. Zo luidt de nieuwe naam van de Skonker reddingsboot op Schiermonnikoog. De voormalige boot Edzard Jacob heeft meer dan 200 levens red. Een goede reddingsboot op Schier is dan ook van groot belang. De boot hier achter ons is aan vervanging toe. Die is 22 jaar geleden gedoopt en heeft dienstbare jaren gehad, maar wordt tijd voor vervanging. De tijd verandert. 22 jaar geleden kun je nagaan dat de autotechniek in 22 jaar veranderd is. Dat geldt voor boten ook. Dus het apparatuur wat aan boord kan is op dit schip anders dan op de nieuwe boot. De ergonomie om te zitten is verbeterd. Daar zijn natuurlijk ook gewoon allerlei onderzoeken en doorontwikkelingen in. De motoren zijn niet meer van 2 takt, maar van 4 takt. Dat maakt dat er een andere basisboot gebouwd moet worden. Overigens is die even lang en even breed als deze. Maar de constructie ziet er net even anders uit. Ja, een nieuwe boot, zijn we super blij en trots op. Helemaal betaald vanuit een donatie van de stichting Anna Dorothea Hink Stichting. Dus daarmee vernieuwen we ons materiaal. En na 22 jaar is de vorige reddingboot die gaat met pensioen. En nu hebben we weer het beste materiaal en zuinige en stille motoren. Zodat we het redderswerk weer voort kunnen zetten op Schiermonnikoog. De alvierige Nora Kaptein hier de eer om de boot te dopen. Ik doop u, Anna Dorothea, en wens u een behoudzaam. Schiermonnikoog is toch afhankelijk van een reddingsmaatschappij als het gaat om het laatste lijntje naar het vasteland. En hier rondom natuurlijk veel mensen die gebruik maken van water door watersport, scheepvaart, visserij, koopvaardij hierboven langs. Dus voor Schiermonnikoog is het belangrijk dat we goede schepen hebben die breed inzetbaar zijn.